Goedenavond, dames en heren. Mijn naam is Skippy, de kangaroo. En dit is het nieuws van... even kijken... Wat? Oh, excuseer. Oh ja, dat is mijn zoon, dank u wel. Zeggen ze, oh, Skippy Junior. Goed. Vandaag is er in de Lidwina Stichting IDMO. Ja, ik wil laat maar zitten. Karaoke. Maar helaas is mijn baasje niet gegaan, want hij had liever een café. Tot... voor verder heb ik nog een leuke verrassing. Vanavond... die karaoke die duurt natuurlijk tot 11 uur, dan ben je maar veel te laat. Die hebben natuurlijk ook nog... ja. En vandaag heb ik geweest naast... En mijn maten. Bijvoorbeeld een beetje gedronken, koffie, thee, water. En dit was... ja, nou ja, goed, ik heb... hallo, Auw. Hallo. Zeg eens hallo tegen mij. Oh, hallo. Mijn naam is... Skippy. En ik spring en ik spring en ik spring omhoog. In mijn dagelijks leven doe ik... excuseer. Zit ik graag op het internet, videogames, ik ben aan mensen, even kijken, hè. Oh ja, dat doe ik ook nog graag. Ik ga graag met mijn shows. En natuurlijk ga ik van Antwerpen of cinema, goed, hierbij wil ik graag, niet een arm. Ik krijg alle groeten aan mijn kankertomaatjes en al de rest. En dag!